Nou, het is hier een ladies night, jongen, en wij zijn vregen om hier te staan. Dus daarom ben ik hier. En ik vond het hartstikke gezellig om in deze donkere dagen even verlichting te gaan. Dat wie het doel van deze leuke jongen. We hadden oude maand hebben we al heel veel bedijnhoen. Het wie januari wie het maand van het licht bij ons hier in verbindingskirken. Alle luchten gaan uit naar de decembermaand en we zetten hier de verbindingskirk in het jacht. En dit is nou een van eigenlijk de grootste activiteiten van deze maand. En we gaan al een paar dagen en dit is een leuke afsluiter om alle vrouwen hier naar de verbindingskirken te halen. En wellicht komen er natuurlijk ook man, maar dat maken we even afwachten. Ik verfraai het hier van deze pop. Ik verkeer je hier bandjes, hier elastieken eigenlijk. Ik weet net om ze goed zien kennen. Ik zal ze wel eventjes demonstreren. En die kan je in het hier aanlopen. En dan kan je op een hele makkelijke manier een mooie stut creëren. Ongeveer een 30 standhouders ben hier, verdeeld over de hele kerken. We hebben in 2 lokalen workshops te doen, workshop schrijven en een workshop chocolade reproduceren en een kandelaarkenmeidje, tegeltje meidje. Dus er is hier van alles te doen. Lekker eten en terrasje, live muziek. Dus we hopen een heel gezellig ladies night. Het gaat vooral om verbinding. Dat we mensen hier komen, elkaar ontmoeten, dat we een gezellig hadden. En toen zei ik ze van, misschien is het wel heel leuk om een ladies night te organiseren in deze vorm.